Welkom terug by die Walden Paul Reaction Channel, my maas en kinders. Die is 'n channel waar ons die ryme appreciate. Doen jou ding. Anyway, sometimes gaan die ryme oor ons koppe en ek waardeer diegene wie kyk en wie ook saam met my luister, want almal weet die is hier 'n channel waar ons kritiseer of ons is kritiek soos watsoever nie is, maar net my reaction wat jy sien. Maar jy het die reg om te sê, my bro, hy een ba is oor jou kop. En dan my maas, ek is julle allemaal weet as jy met my in contact wil kom, hier sy ding. Dis al wat jy doen. Inbox my by Walden Paul Reacts op Facebook. Ek dink dis waar ek baie gouer gaan respond. Maar julle weet wat het is. Monday Rhymes, my bro. En die ene het ek persoonlik gekry van 21 Promo en PNG af. Dis 'n nuwe music video wat hulle het vir Benjamin YTTG, as ek korrek is, gefeature. Wat is die song se naam? Ek kan nou nie onthou nie. Fire, sorry, die song se naam is Fire. Maar jy hoef nie skaam te wees nie. Veral vir die wie die eerste keer die wie subscribe het en vir die eerste keer hier is, welkom. En as jy van die content hou, moenie vergeet om het te share nie, moenie vergeet om het te like en te comment. En dan ook YouTube het my nou die dag laat weet, mense kan die channel ook join nou. Teen dink R40 'n maand waar jy voorsprong kry by alles. Oh wow! Kom eens naar private. Baby, tell me dat ik is finest. Tell me dat ik echt zeker fijn is voor jou. Ik wil bij je kennis in de lijn voor jou. Ik like het die uit is een veer, is van mij affie. No, ik like het die uit is een veer, is van mij affie. Nee, klas! I love it, ik breng je fire. Ik get jou motie bij mij zoals haar. Ik weet niet hoe op de reactie, my bro. Die song is befok. Nice shout out Benjamin, my bro. Die beat, ne? Is amper so, die beat compliment sy stem. Yo, my bro. Wacht, kom eens wat terug, man. En julle kan maar nou wat sê, ek hou daarvan. YTTG. Waarvoor staan die YTTG? Kom eens naar private. Baby, tell me dat ik is finest. Tell me dat ik echt zeker fijn is voor jou. Ik wil bij je kennis in de lijn voor jou. Ik like het die uit is een veer, is van mij affie. No, ik like het die uit is een veer, is van mij affie. I love it, ik breng je fire. Ik get jou motie bij mij zoals haar. She keep on telling me all about the timing. Ik denk alles zijn maar die wine. I love it, ik breng je fire. Ik get jou motie bij mij zoals haar. Ek jou motsie by my sê is hi. Shout out Benjamin, my bro. She keep on telling me all about the timing. Ik denk alles zijn maar die wine. Ik weet niet gaat fijn is, zolang ik weet dat mijn beats langs mijn site is. Al mijn broers moet slapen designer. Al die goesen kon staan in die lijnen. But zij is mijn baby, ik is jong met diamonds. Voel ik mijn pijn als die beat val. Kijk naar mijn lia als ik in die street val. Voel ek my pyn as die beat val, sê hy so. Hy is actually 'n kwaai lyn as hy so sê. Ze kon staan in die lijnen. But zij is mijn baby, ik is jong met diamonds. Voel ik mijn pijn als die beat val. Kijk naar mijn Voel ek my pyn as die beat val. Yo,
Malia, as ek in die street val. Baby, ek hoop ek jou lang kan gemiet al. Fiets ek as step, want ze step soos my video's gaan het maak. Want ons is fighters, so moet nie heilig, want als gaan nou Dog, die production is on point, my bro. Yo! want ons is fighters, so moet nie heilig, want als gaan Hoor aan die achtergrond, hy. Yo, klas. Rijters, ze weet ik raak maar als zij binnen een tijd is. Die bitches schrijf mij omdat Jy weet ek raak mal as jy binne in 'n tyd is. ik hype is. Ik breng fire, fire. Shout out 21 Promo en Biggie. As we Benjamin YTTG. She keep on telling me all about the timing. It's a klas song, my bro. Ik denk alles aan me, maar ik wine. En die kwaaiste van alles is, ek is jammer dat ek nou weer gestop het. Die song, die vibe van die song pas by die music video, my bro. Wow. So wat sê promo? Ik breng fire, fire. Ik get your much, je bent my shirt high. She keep on telling me all about the timing. Ik denk alles aan me, maar ik wine. Wow. Promo, baby ya te zien, dan moet zeker vast zo. Evita la gada, wat is mijn kasambo. Evita moet krijgen, als kan lekker staan nou. En als ze bij me staan, dan kan nooit Twitter. Oh na na na, aan mijn liefde op me niet uit. Ik get die bij en die baba, wat ik is bij je bereid. Ik heb het zampen die pool, door raak ik wavy met tijd. Maar wat ze punt, ik is wavy, ik is een kant van die site. Please baba, ik zoek je op. Wacht, die is een bar. Wacht. Want ik is bij je bereid. Ik heb het zampen die pool, door raak ik wavy met tijd. Maar wat ze punt, ik is Ek het gejump in die pool, toe raak ek wavy met tyd, né? want ik is bij je bereid. Ik heb het zampen in die pool, door raak ik wavy met tijd. Maar wat ze punt, ik is wavy, ik is een kant van die site. Maar wat is die punt, ek is wavy, ek is 'n kind van die suid. Shout out 21, my bro. Please, baba, ik zoek je op je knees, mama. They tell me you're a peace, baba. Bij deze is het doen, mama, dus doen wie dat is. Fire. Oh Ik get my your much, je word. bent my shirt high. Ek het jou motsie She by keep my. on telling me all about the timing. Hy klas. Ik denk alles aan me, maar ik wine. I love it, ik breng fire, Wow, my bro. fire. Ik get Klas. your much, je bent my shirt high. She keep on telling me all about the timing. Ek like die feit dat 21 Promo en Pengi is ook like versatile. You know, hulle vat enige genre aan. Die samples die like vir my klink dis is 'n slow afro-pop vibe. You know, slow afro-pop / reggae / chill summer vibe. Die vibe gaat jou by long cruises, you know, veral in die beats, in jou goose. Gaan julle in die beats met die type songs, my bro. Shout out Benjamin, 21 Promo en Pengi. Ja, my bro, ek like die song, nee, regtig. Ik denk alles aan me, maar ik wine. Kom eens zo in private. Kom eens in Baby, zeg dat ik is fijn is. Zeg me dat ik echt zeker fijn is voor jou. Ik wil bij je kunnen in de lijn voor jou. Ik like het die uit is zoveel is van mij affie. No. Ik like het die uit is zoveel is van mij affie. No. Yo, bruh. Yo. Maar julle weet wat om te doen. Julle weet precies. As Walden Paul reacts, my ma's kinders. Duime.